Winnaar van de RTV NOF Alliade Aanmoedigingsprijs G-Sport 2016 is het G-team van KV Flamingo's. Ik ben Griete Vries. Ik kom van Boetenpost, ga ik altijd wennen. En ik ben vanaf mijn 11e, 12e hier bij het korfbal in Bedaren als jeugdspelerke. En mijn hier of Santje ben ik begonnen met jeugd begeleiden en wat wedstrijdjes fluitje en zo. Nou ja, dat is in de van de jaren altijd zo teruggang. En op een gegeven moment hier ik 22 jaar die en toen had ik zoiets van nou ga ik me nog wel even. En toen kwam Gerrit Lokema en die had geen korfbal op die in Boetenpost en die zocht nog wat begeleiding. En nou ja, hij ziet heel krap. Hij zei we hier een toernooi in Grains, de Special Olympics wie dat. Hij zei ik ga gewoon te min, dus kies net even mij. Nou, en ik ga mij west en wie verkocht. Heel dankbaar. Ja, we gaan heel soort willen. Het gaat ook om willen. En als we dan zien hoe die spelers in het veld staan en ze zijn blij. En ze maken juist, dus ik blij. Hè? En op trainen dan doen we wel eens wat oefeningjes. En dan zie je opeens in de wedstrijd dat ze dat oppakt. Nou, dat is natuurlijk echt geweldig. Maar ook hoe ze met elkaar omgaan. Want het niveauverschil is groot. Dus nu spelen ze. Maar ze doen wel allemaal mee. En dat accepteren ze van elkaar. En als die een bal versmiet, nou ja, dat is dan zo. Maar die krijgt even later wel weer de bal. En nou, dat vind ik gewoon zo mooi. We trainen 1 keer in de week, op zaterdagmorgen. En we gaan een werkgroep. Ja, we gaan een stuk of 10 mensen die erin zitten en we proberen zo vol mogelijk om de beurt met 2 trainers te trainen. Dat we net elke zaterdag aan de des hebben. Ik zou er best nog wel een paar bij willen die ons nou en dan helpen kunnen met trainen. En dat hoeven echt net alle korfbaldeskundigen te wezen. Als het maar mensen binnen die feeding gaan met deze groep en een beetje balgevoel. Eén keer in de maand. En per toerbeurt, we zitten in een competitie met de 3 noordelijke provincies. En er zit dus ook een Assen bij en Grains en Friesland, een ploegje komt erbij. En we spelen die omste beurt in een van die plakken. We zitten wel in 2 pools, omdat het niveauverschil echt groot is. Dus wij spelen in de B-pool. En de A-pool, dat is gewoon een trapje heger. En de bindteams die zijn aardig prestatiegericht. Maar de meeste teams die staan er echt van, we willen een leuk balje. Wij zoeken wel wat meer stippen gaan willen vanuit de gemeente. We gaan wel eens even brieven schrijven, dat is de gemeente Achtkarspelen. En dan krijgen we dan van van tijd wel eens een antwoord op, maar wij krijgen geen steun van hen. Maar we moeten mij een griezelig onderbouwd oorzicht komen. Ja, en we vragen dan gewoon steun voor een simpel toernooi of zoiets. Maar dat zit er vanuit Achtkarspelen net in. En wij weten van de rayonvergaderingen, van orenverenigingen, dat orengemeenten daar vaak wel wat royaler in zijn. Dus ja, dat zou nog wel eens een puntje wezen wat een beetje beter kon. Nou, als we alle keer een beetje dwang konden, zat ons geen korfballen zien ook wat door. Dan gaan we een heel stuk verder. Maar ze accepteren gewoon van elkaar als er dingen fout gaan. En ze bemoedigen elkaar weer. En ze proberen met je ander gewoon wat leuks van te maken. En dat mis ik wel eens in de reguliere sportwedstrijden. Verrassend dichtbij. RTV